Jordi já sabe merdia, técnico na comissão de preparação para a apresentação de Yuri Honing na Spice Beach Club, na Passawaia, stelle drumset e pone luz. Essa aqui nota promebia com Yuri Honing, onde top saxofonista na reconhecer rond mundo, te visita Bonaire. Het is de vierde of de vijfde keer dat ik hier ben, in de afgelopen 15 jaar. Maar het blijft toch wel bijzonder, omdat het... Ik speel met de groepen, met mijn groepen waar ik mee werk, wereldwijd en meestal op grote podia. En Bonaire is alles natuurlijk wat kleiner. Maar het is hier zo wonderschoon en prachtig dat als we het ergens tussenin kunnen zetten, dan laten we dat niet na. Want als je alleen maar grote dingen doet, dan wordt het op een gegeven moment heel erg saai. En het is heel leuk om die kleine dingen ook te omarmen en te blijven omarmen, ook als je verder komt. Het is ook nog steeds heel erg leuk om af en toe stiekem in een kroegje te spelen. Yuri Honing voor die años 90 está cosechando hopi éxito, tanto na Europa y como na otro país na mundo. Pa hopi aña acaba y arriba un gira que está poniendo por lo menos 4 días para luna for di cas. Promete que la bini Bonaire e la presenta na diferente festival na Colombia. Colombia is natuurlijk een echt Zuid-Amerikaans land en dat hele continent is gek van muziek. En die festivals daar zijn over het algemeen erg groot en die worden massaal bezocht. Dus de concerten die we daar gedaan hebben waren ook allemaal uitverkocht. En ja, het is een goede, hele heftige vibe in Zuid-Amerika natuurlijk. Hè? Rumor nanta insistente que saxofonista internacional aqui, outro año lo presenta na Curaçao North Sea Jazz Festival. Para a edição de año aqui, nota tinha possibilidade na segundo Yuri Honing. Ik speelde dit jaar in een project van EST, Esborn Svensson Trio. Dat is een fameus pianotrio waarvan Esborn is 2 jaar geleden overleden tijdens een duikongeluk. En zijn beste vrienden, de bassist en de drummer, hebben een ode aan hem gebracht met het groot symfonieorkest, man of 40. Met 3 solisten, Ibrahim Malouf, Koert Rozenwinkel, gitarist en mijzelf. En dat is dus bij elkaar, nou ja, dat is een mannetje of 50 in totaal. En dat is heel lastig om dat naar Curaçao te krijgen en die agenda's allemaal bij elkaar te krijgen. Yuri Honing, después de su presentación na Bonaire, a salir para Europa, na onde lo presenta na Rusia, Suiza y Alemania. Otro luna está na Asia para presentación na Malaysia, Hong Kong y Japón. Ha informado para Energía Informativo, Feivel Maduro.